Tijd voor een terugblik op de derby tussen Roda JC en MVV. Einduitslag 1-0 door de goal van Lennart Daneels in blessuretijd. Hij brak de ban, hij bezorgde Roda 3 punten in een mooi voetbalgevecht toch wel, mogen we zeggen, Maurice Graaf. Nou, ik vond de wedstrijd op zich niet geweldig, maar nee, maar ik vond MVV de eerste helft heel goed voetballen. Heel gegroepeerd en van daaruit in de tegenaanval Smeets heel veel vrijheid, die daar ook heel veel mee deed. En Costons en Taski een paar keer de kans bood om te scoren, wat niet gebeurde. Ja. En tweede helft zonder grote kansen te krijgen, maar heeft Roda de hele tweede helft op de helft van MVV gespeeld. Ja, maar dat beeld van MVV dat toch wel die kansen creëerde in de eerste helft, hadden we niet per se verwacht op voorhand, misschien gezien de vorm, toch? Nee, ik ook niet. Maar dat had ook te maken dat bij Roda op het middenveld enige wijzigingen waren, waardoor ze iets aanvallender speelden. En ik had het idee dat ze constant met 5-6 man voor de bal speelden. En dan probeerden ze die bal over die verdediging te leggen. En als hij dan terugkwam het middenveld in, dan was daar veel te veel ruimte voor MVV voor de tegenaanval. Ja. En bij MVV vind ik, dat draait alles in aanvallend opzicht om het duo Smeets-Costons. Ja, die hebben zich de eerste helft kunnen uitleven. Costons niet genoeg, want die had misschien een doelpuntje moeten maken. De eindfase, daar gaat het toch altijd mis dan uiteindelijk. Is er niet ook het verhaal überhaupt van MVV de laatste weken, maanden misschien wel? Ja, maar dan moet ik eerlijk zeggen, daar zie ik te weinig live MVV voor. Ik zie de samenvattingen en dan denk ik van ja, vaak daar had meer in gezeten. En wellicht dat ze vandaag dat gevoel ook hebben, daar had meer in gezeten, maar dat was dan vooral voor rust. Ja. Na rust was Roda de baas. En dat gevoel van er had meer in gezeten, heb ik de laatste weken bij Roda JC enorm. Ik vind na het winnen van de eerste periode dat ze eigenlijk steeds moeizamer zijn gaan voetballen. En vooral in de 16, daar gebeurt te weinig. Hè. Ja. De spits, wie er dan ook staat, brengt in mijns inziens te weinig. En ja, dan is een goal in de blessuretijd, en zeker zo lekker, hè, de winnende, die kan je wel over een doodpunt als ploeg heen brengen. Want als je kijkt naar de cijfertjes, en dat doen we graag, de Roda spitsen, de laatste 8 wedstrijden allemaal niet gescoord. Deze Daneels die er nu in komt, een buitenspeler, 4 keer gescoord, 4 keer als invaller hier in het stadion. Dat is ook niet meer toevallig, toch? Wat heeft die jongen waardoor hij dan Roda over dat dode punt heen helpt? Nou, hij heeft sowieso een hele goede trap. Ja, dat heb ik gezien. Net als Owaisa, die natuurlijk ook regelmatig dan wel een doelpuntje meepakt. Dat zijn vleugelspelers. Nou, dat had Peña Zauner in het begin van het seizoen. Die lijkt het momentum, of hoe je het wil noemen, ook kwijt. Ja. En de spits had ik het begin van het seizoen nog. Schmid, hij deed aardige dingen, maar moet nog groeien in het team. Maar in plaats van groeien is het minder en minder geworden. En zijn stands-in, die brengen het ook niet. Ja, maar Roda überhaupt de laatste weken heel veel gelijk gespeeld. Hè? Tegen Groningen, tegen Cambuur, andere ploegen ook. Zal het verschil misschien wel, denk ik niet hoor, maar ik wil het toch even laten zien. Ja, is mooi hè? Dit prachtige shirt waar Roda vandaag in speelde. 1973, een replica daarvan, een retro shirt van het jaar waarin Roda toen promoveerde naar de Eredivisie. Iets wat ze in Kerkrade ook dit jaar heel graag willen, of komend jaar beter gezegd, aan het einde van dit seizoen. Maar dit shirt, ja, je zegt het al, is vet, prachtig. Ja, en dat de sponsors die normaal op het shirt stonden, dat ze dat dan voor 1 wedstrijd afstaan voor dit shirt. Ja. Het geeft allemaal ook wel een beetje de betrokkenheid die op dit moment heerst rondom Roda. Geeft dat aan. En daarom denk ik ook dat ook met dat doelpunt dan, die sfeer blijft goed. En dit elftal is er meer in staat. En je weet niet, in de winterstop, ik filosofeer nou iets. Stel, je gaat 2 van die 4 spitsen die je hebt, kun je ergens kwijt. En je kan een buitenkantje op de kop. Een nieuwe spits, zeg jij? Als je voor rechtstreeks de promotie wil gaan, zou dat wel een belangrijke positie zijn waar je eigenlijk moet verbeteren. Ja, laten we eens even in die glazen bol kijken, hè? Van Roda om te beginnen. Gaan we ook zo bij MVV doen, maar eerst even Roda. Die overwinning na al die weken van gelijke spelen, hoe belangrijk is die ook mentaal over de langere termijn gezien? Kan Roda hiermee door richting de komende weken, maanden? Ja, zeker. Je moet beseffen, je hebt nou een middenveld gespeeld met waar Congolo niet fit was, maar die moest spelen, Spierings geblesseerd. Ja, nog wel even ook hè? Ja. Als die bezetting weer iets meer, dat Olchik en Owaisa meer naar voren kunnen, dat maakt toch wel een groot verschil uit bij Roda. Dus ook op dat middenveld ben je dun bezet, verdedigend middenveld. Ja. Maar het geeft zo'n 1-0 overwinning in een derby met zoveel publiek. Dat geeft wel een boost aan de ploeg. Dat geeft wel zelfvertrouwen. En, daar
dat zal de komende week ook moeten blijken. Maar... Ja, en Roda krijgt die boost. MVV had die boost ook keihard nodig na de laatste weken. Die komt dan niet door die goal laat in de wedstrijd. Ze zeggen na de wedstrijd dezelfde dingen als in de vorige wedstrijden. Hè. Teamdiscipline, individuele fouten, kansen niet afmaken. Zie je MVV die opmars nog inzetten in de loop van het seizoen? Want play-offs raken wel het zicht. Nou ja, nogmaals, ik vind dat MVV vandaag naar de mogelijkheden gespeeld heeft. Ik probeer altijd een team te beoordelen op de mogelijkheden. Ja. En de mogelijkheden van Roda zijn echt top eerste divisie. En de mogelijkheden van MVV zijn, hoe ik het zie, middenmoot. Keukenkampioen divisie. Ze zijn te veel afhankelijk van het duo Smeets-Costons. De rest zijn natuurlijk nog een paar goede spelers. Maar ik vind ook dat ze te veel zwakke plekken hebben in het elftal. En dat heeft geen zin om daar namen voor te noemen. Maar daarmee blijf je, denk ik, te ver af van de posities die recht geven op play-offs. Ja, nu hebben we al best veel besproken, hè? Maar morgenavond, maandagavond is gewoon tafelvoetbal. Ja. Daar zit Regie Natal onder meer. Ja, moet er nog doorgepraat worden? Ik denk het wel, hè? Ja, het orakel van Maastricht, ik verheug me er morgen. Ja. Gezellig. Ik weet niet of Regie Natal er zelf heel veel zin in heeft natuurlijk in deze wedstrijd. Altijd wel. Regionaal boeit dat niet. Ja, zeker. Goed. We gaan napraten morgen. Bedankt voor nu, Maurice, trouwens. Hè? Maar jij bent er morgen dus op tafelvoetbal op LNTV. Maandagavond 7 uur dan meer over de derby tussen Roda en MVV.